En een paar jaar geleden, toen waren ze nog geen 18 jaar, toen moesten we dat doen met een blunken, maar Maarten dicht was nog geslaagd binnenkort. Eindexamenfeestje, Anke kunt er ook, dus ook hier kunt er een lekker fles gewien. Dankjewel voor de presentatie en mogen ze dat het volgend jaar nog een keer doen. Goed, en daarmee komen we echt aan het einde van deze avond. Het werd een beetje krap. Dankjewel alle deelnemers, ik heb het al gezegd. Dankjewel alle publiek. Het weer, beetje kaaien, we hebben het toch getrotseerd, we hebben het samen gemaakt. Heerlijk om zo'n avond mee te maken. Heel geer, tot het volgend jaar. Weer eindigen met het Vlaams volkslied en daarna nodig u allemaal goed om hier lekker gezellig aan een uurtje te doen. Dankjewel, tot het volgend jaar.